U zet de lijst voor straks. Eerst koers met een strijd om de driekleur in hoogledegids in West-Vlaanderen. Een topfavoriet aanduiden voor dit BK was Kinderspel. Die eer was natuurlijk weggelegd voor de beste eendagsrenner ter wereld, voor Philippe Gilbert. Maar Belgisch kampioen worden is soms moeilijker dan een klassieker winnen, klinkt het vaak. Behalve als je Gilbert heet. Wouter de Smet. Een strijd tussen de zwaargewichten Philippe Gilbert en Tom Boonen. Dat is wat iedereen verwacht, al zal niet elke ploegmaat van Boonen alles kunnen geven. Op de vlakke wegen van hoogledegids rijdt een kopgroep weg met nog 100 kilometer te gaan. Motor van die groep, topfavoriet Philippe Gilbert. Net voor het peloton de koplopers inhaalt, draait Gilbert de gashendel nog eens open. Boonen dicht de kloof, dan maar op zijn eentje. Daar komt Boonen rechts in beeld. Ook titelverdediger Stijn De Volder rijdt naar de kopgroep. En zo krijgen we 18 leiders met daarbij dus Gilbert, Boonen en De Volder. Herman Frison, de ploegleider van Gilbert, trekt dan al de conclusie. Ja, nu is de koers gedaan. Volgens mij liggen die hier stil. Daar de koers gezien. Wie gaat er rijden? Wat nu met hem hier rijden? De koers is over. Is gedaan. En dat is de juiste conclusie. Nick Nuyens en Johan van Summeren hebben de vlucht gemist. Zij geven op. Het is wachten op de demarrage van Gilbert en die komt er op het enige korte klimmetje van het parcours in de voorlaatste kilometer. En dus is het tijd voor het verwachte duel. Boonen springt naar het wiel, maar begeeft. Als Gilbert gaat, is hij niet meer in te halen. Het verschil wordt op iets meer dan een kilometer rijden heel groot. Kijk maar naar dit helikopterbeeld. We zoeken Gilbert en het duurt heel lang voor we hem vinden. Gilbert pakt zijn eerste Belgische titel. Jannie Meesman wint de spurt voor de tweede plaats voor Jelle Wallaes. De Volder wordt zesde, Boonen zevende. Ook in de volgauto wordt er gevierd. Het jaar van Philippe Gilbert was al fenomenaal met onder andere de Brabantse Pijl, Luik-Bastenaken-Luik, de Waalse Pijl en de Amstel Gold Race. En nu wordt hij ook Belgisch kampioen. Het is zijn 14e overwinning van het seizoen. Philippe Gilbert trekt vol vertrouwen en in de Belgische driekleur naar de Tour. Ja, in die Tour gaat hij in de eerste etappe voor ritwinst en geel. Dat is voor volgende week zaterdag. Eerst nog een extra woordje uitleg bij de eerste Belgische titel bij de profs van Philippe Gilbert. En daarvoor gaan we naar Christophe van de Goor aan de aankomst in Hoogledegids. Christophe, een heel goede avond. Ja, iedereen wist dat Gilbert zou toeslaan op die laatste helling en niemand had een antwoord klaar. Hoe groot was dit nummer? Ja, Maarten, ik probeer het te verstaan, maar hier is geweldig veel ambiance ook achter ons. Nu houden ze zich eventjes rustig om het gesprek met Philippe Gilbert te kunnen doen. Maar inderdaad, als je het vandaag gezien hebt, hij wint wanneer hij wil, tegen wie hij wil en waar hij wil. Waalse klassiekers, zelfs Gullegem koersen. Philippe Gilbert, eerst en vooral van harte gefeliciteerd. Vertel zelf de finale nog eens. Eerst, ja, dat was een heel harde koers. De eerste uur was heel rap. Ik denk dat we hebben boven de 50 gemiddeld gereden. En ja, we hebben nog een hele sterke ploeg gezien omega van Malotto. Van in de start, we hebben de koers hard gemaakt. En dan in het moment, ja, Bart wil in de rijweg. En dat was een beetje stil van achter. Toen heb ik gezegd tegen een paar ploegmaten, nu demarreert. Ze durven niet echt en het begint. En dan is rijden weg met ja, Francis de Greef hier en een tiental renners. En dan was de koers terug open. En dan tot aan de meet was eindelijk à blok. En toen rijden we weg met een man of 15, 20, ik weet niet meer. En, ja, iedereen verwacht dan, weet eigenlijk waar jij zal proberen in die finale, op dat laatste bergje. Boonen weet dat ook, maar kan niet mee. Waar ligt dat verschil? Maar ik was gewoon ja, super vandaag. Ik had al gisteren het gevoel op training. Ik was klaar. Op massage ook. De benen waren super. En ja, ik had gewoon veel vertrouwen. En dan ja. Ik heb wachten op die kassei in de eerste stuk. En dan het, dan ik ben echt aan blokken gegaan. Tot helemaal boven. Niet alleen op de kasseien, maar nog daarna. Tot aan de bocht. En ik heb een kleine verschil gemaakt. Ik denk dat was Boonen achter mij. Ik weet niet meer. Maar
dan gezegd, ja, nu ik moet echt tot aan de laatste kilometer vol in het bak rijden. En dan ze twijfelen zeker. Dat is meestal zo. Aan de laatste kilometer ze twijfelen. En toen ik draai naar rechts en ik zie de aankomst heel ver. Dat was wind tegen. En eerst, ik durf niet achterom kijken. En ik rijd gewoon vol in het bak tot 300 meter van de meet. En dan ik kijk om en ik had redelijk veel voorsprong. En dat was gewoon fantastisch, de laatste 200 meter. Een geweldig gevoel. Nog één heel kort ding. De Tour komt eraan. Je legt eigenlijk de lat zo hoog. Het kan bijna niet anders dan je wint een rit en je pakt het geel volgende week. Ik hoop het. Mijn conditie is goed. Ja, ik moet gewoon niet ziek worden, want ik sta redelijk mager nu. Als je zo mager bent, meestal ziek, redelijk rap ziek. Want ik ben sterk, maar in de zelf ook niet sterk. Dus voor mij de volgende dagen zijn heel belangrijk. Ja. Dankjewel nogmaals, gefeliciteerd Philippe Gilbert. Ik ga je laten feesten met de ploegmaat. Het dolle ambiance achter ons, de hele Omega Pharma Lotto ploeg viert natuurlijk de eerste titel mee met snoepjes die jij toch een paar enkele mag jij eten. Maar Maarten, je hebt natuurlijk een winnaar, je hebt ook verliezers. Tom Boonen, die kwam tot op een meter in dat wiel, net niet, maar achteraf in zijn analyse was hij heel eerlijk. Tom Boonen. Gisteren voelde ik me eigenlijk goed en vandaag ook, dus ik denk dat al het werk vruchten begint gaan af te werpen en ja, misschien het weer een beste vandaag. Hè. Is hij echt te sterk? Het is redelijk indrukwekkend. Ik zat echt sprinten wat je doet. Hè. Hij gaat. En ik dacht eerst dat ik er naartoe aan het rijden was. En hij gaat nog eens. En hij gaat nog eens. En hij gaat nog eens. En ja, het is weinig aan te doen. Vandaag is eigenlijk de eerste dag van het seizoen dat ik echt zeg van ik had een goed gevoel in de wedstrijd. En ik heb er lang over gedaan om hier te geraken en kom uit een heel diepe put, heel veel afgezien de laatste maand en de rittenkoersen dat ik hiervoor gereden heb en ik ben heel blij dat ik hier terug op dat niveau sta vandaag. Dat is wij te doen aan Philippe vandaag, zeker met Gidsberg. Boven hadden we een klein nog 2 kilometer in dalende lijn. Toen ik hem zag aangaan wist ik het al, voor de tweede plaats. Voelde je in de wedstrijd al dat hij de beste was? Nee, niet meteen. Ik voelde me ook sterk, maar Gidsberg lag hem 100%. Ik heb het hoogst mogelijke eruit gehaald met mijn tweede plaats. Ik had al tegen Philippe gebabbeld en bij hem aan de koers. En die zei al dat hij zijn pedaal niet voelde, dus wist ik al genoeg wie dat moest volgen. Maar toen hij de laatste keer ging op Hitzberg, ging hij veel te snel. Dus heb ik me gespaard voor de sprint. Omdat ik wist dat ik nog snel was na zo'n zware wedstrijd. Christophe, heel kort nog. Ja, wie houdt volgende week zaterdag Philippe Gilbert van geel en van die eerste etappezege? Ja, intussen is de stilte een beetje teruggekeerd, Maarten. Maar inderdaad, die Ronde van Frankrijk. We vingen na afloop van de koers een reactie op ook van Kenny de Haas. En we hoorden hem zeggen, Philippe Gilbert heeft ons verteld, ik win gewoon een rit en ik pak het geel. Dus hij legt eigenlijk de lat zo hoog. De verwachtingen zo hoog. Hij wint bergop, hij wint in Gullegem koersen op het vlakke. Binnenkort wint hij ook nog wedstrijden bergaf. Hij kan op dit ogenblik echt alles, Philippe Gilbert. En ja, we kijken echt wel dat openingsweekend, vooral wat betreft Gilbert, dan met veel en grote ogen tegemoet. Nadien ook nog met Grijpel, met Jurgen van den Broek natuurlijk. Maar Gilbert is op dit ogenblik de beste eendagsrenner van het hele peloton. Klaar. Oké, Christophe, bedankt voor je uitleg. We horen jou elke dag terug in de Tour op Sportza Radio. En om 8:15 vanmorgen al gingen de vrouwen van start voor hun Belgisch kampioenschap. De wedstrijd eindigde op een massasprint en daarin toonde Evelien Arijs zich de snelste voor Sophie de Vuist. Grace Verbeke, een van de topfavorieten, viel als 5e naast het podium. Voor de 20-jarige Arijs, die ook vorig jaar al op het BK-podium stond, is het de mooiste overwinning in haar nog prille carrière. En ook in de rest van Europa werd er dit weekend gestreden voor de nationale titel. In Zwitserland was Fabian Cancellara de sterkste. In Frankrijk kroonde Sylvain Chavanel zich tot kampioen op de weg. In Nederland ging de titel naar Pim Ligthart en Giovanni Visconti was gisteren al de beste in Italië.